absurd dat hij niet dief. Normaal gezien moesten we nu een volle voorbereiding zijn van Roubaix vindt en we stonden in de kutte terug. Ja, normaal ging dan een jobje zijn voor nog 2 keer, maar ja. Maar ik ben content, het is een goede dood omdat ze vonden in het 8 jaar. En allez, het is niet weg, het is zo de straf. Ja. Ben je nu al 9 weken aan het volgen? Voel je dat soms als een extra druk? Soms wel. Ja, ik vind het wel jammer, vooral dat, de hoog. Omdat... Ik word goed genoeg voor wel een slag erin. En ik heb dat niet, en dat doet me wel zeer. Nu dat je ermee gevolgd hebt en... Ik heb zo'n twaalf van... Ik heb het gevoel dat ik meer ouder ontvolgd heb van mezelf. En raar, hè? Je weet dat ik aan de start sta van de koers en zei van daar is het voor mij. Nee, zeker niet. Zo zit het niet in mijn koor. Ik kom er soms al makkelijk van als het zeggen. Ik heb vandaag voor hier, hè. Ja, ik doe er nog 200 mee. Hè. Ja, ik weet het betankt dat ik soms beter kan. Ja, een beetje dat West-Vlaams bescheiden zeer. Ja. Een beetje meer zo moeten drut gaan. Hè. Ja, ik word betankt voor de Ronde van Vlaanderen, word betankt echt zelfzeker. Ja. Achteraf moet het wel zijn. Terwijl ik dat niet. Het leven is veel makkelijker als je een druk afwimpelt. Hoe meer je naar je toe trekt, hoe lastiger dat leven is. Dat is misschien dan een beetje gemakzuchtig. De koers is onverbiddelijk. Een steken uit het volgende en direct. De kat naar zijn eind. Ik kom er wel voor nut van, kijk. Voorbij ga ik er alles aan doen om te winnen. Ja. Omdat ik ook vertrouwen in die koers. En ik heb er al goed presteerd. Hoe meer mals, hoe minder explosief. En meer gewoon hard erin en hard afzien. Zeg, kan je verzeten uit te trappen dat niet moest? Hè? Kijk. Dat klopt niet, hè. Dat is een bloem, hè, Wouter. Hoe zijn groene vingers. Groen achter de oren, maar anders. Wacht. Nog een maandje afvieren. En toen komt er nog een lid bij in de familie. Ja. Kijk je naar uit? Ja, zeker. Dat hij moest kunnen morgen komen. Ik zou door content zijn. Allee. Ja, toch wel. Dus eigenlijk augustus, september werden nog echt belangrijke maanden voor Rudder. Ja. In die zin komt een kindje aan. Maar hij had ook allemaal een goed zin voor oftewel het WK en sowieso voor Roubaix. Dus dat wordt wel nog heftig, hè? Ja, dat wordt wel nog zeker 2 zware maanden. Ja, en ik denk dat dat wel ergens normaal of in mijn ogen toch logischer gaat zijn dat ik de eerste maand eigenlijk zeker de grootste deel ervan heb meepakken. Er gaat wel een bed staan in het kamerke van de baby voor mij. Dat hij hem op zijn 2 woorden kan slapen. En even uit de haven vindt van een ongelooflijke goede slaper te zijn. Dus spijs niet dat hij daar veel last zal van hebben. Wat ik wel gemerkt heb, en dan meen ik echt woord rond van mijn harten, is het echt een sterk team, een sterk koppel. Goed dan. Dat is moeilijk. Het is nog het wat belangrijkste nu, Yves. Weer overmorgen 30. Ah, ja. Tram 3. Een nieuwe voordeur. Ja. Ik weet niet of dat draai ik echt naar uitkijken. En wel, desondanks, ik kwam het al voorzien. Dus geef me even 1 minuutje. Ik ben direct weer. Wat is dat? Is dat chocola? Het is geen echte kassie, Yves. Is dat taart, hè? Maar ik wil eigenlijk ook een proem van de roem. Ja, man, dank u wel. Alsjeblieft. Tof. Ja, echt super tof. Goedeke vent. Allee, laat ons klinken. Heb je een verjaardag hier? Heb je een boelke die komt? En heb je deel 2 van de weg naar Roubaix? Ja. Die begin september op de buis komt. Afspro. Allee, santé. Santé, matje. En merci. Santé.